Zoekepje ben ik geboren. Een zoekepje zo wie ik leef. Die hebben ook nog 3 minuten opgezakt, dus moet ik aanschrijven. Zeker voor. Hartelijk gefeliciteerd met deze prinsenprinsessen. Zeker in de koelkop. Ja, ook gefeliciteerd, maar dat hebben we al een paar keer gedaan. We blijven aan de gang. Ze zijn wel lief van Sanderloos, ze zijn wel lief van de voetbalclub. Dus ja, we kennen ze allemaal. Nogmaals, het is geweldig wat gedaan. Ik wens je namens de voetbalclub een geweldige vastelavond. Maak er wat van, geef er energie in en dan kun je het vanzelf komen. Ik wil ook even dan. Nou, wie is Murf van Tim? Ik ben trots dat ik vandaag met iemand zit op een geweldige feest zoals van 11, maar niet zo lang geleden. Ja, veel zijn dan van de knoploop van FSG. Ja, ik begreep hem al de boodschap, maar die kunt wel een keer terug. Maar vandaag ging het om de vastelavond. En Prins, zo. Gefeliciteerd, hij gaat er een geweldige vastelavond van maken met die garde. En dat is wat toevertrouwd. Volgens mij zie ik u morgen al bij de kenjerop nog hier zitten. En het schoonste moment ga je toch voor de prinses komen. En dan mag ik als trotse appelsienenspieter gaan benuimen. Carnavalsdinsdag op de werden zitten. Nu traditie. En we gaan zorgen dat ze even een van de bekendste, zowel de beruchtste appelsienenspieters gaan staan. Maar ik wens u met uw prins en uw prinses een zeerlijke en een geweldige vastelavond. Maak er iets van en geweldig. En we weten hoe we ons nog kan tegenkomen. Ook voetbalclub van Dames FSG. Hartstikke bedankt dat ook hier meisjes op de zakboot met de jubileum. Veel zijn blij met u, veel zijn blij met ons, denk ik. Maar meisjes is het inderdaad ook zo. Hele schone vastelavond. En tot gauw. Dank u wel. Nee, die rest verdient er niet. Geef het pas op. Maar de jongens van Een zoekepje ben ik geboren. Een zoekepje zo wie ik leef.